Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren. Laten we eerst beginnen met de update dat u allemaal verwacht. Dat zal u wel geruststellen, we hebben nog steeds 16 gevallen. 1 daarvan ligt in het ziekenhuis. 2 die zijn thuis en die zijn daar geïsoleerd en die worden daar bewaakt. En er zijn 12 mensen genezen van de 16 die we positief hebben getest op Curaçao. So far so good. Dus vandaar ook de vraag, we worden dat ook elke keer gesteld. Er wordt heel veel kritiek opgeleverd. En er zijn genoeg mensen op deze wereld en op dit eiland zeker die mee kunnen burgeren omdat de boel op slot houden, omdat de economie stagneert. Dat zo is. Dat die klap die we uitdelen, dat een klap voor de economie is. Daar zijn we allemaal veel te goed van doordrongen. Ik zeker. Niet de minste. U moet daar om u heen kijken. Dat blijkt wel het geval te zijn voor de hele wereld, by the way. Maar de vraag wordt gesteld, dus als er alleen maar 16 gevallen zijn, als er niet noemenswaardig veel meer bij zijn gekomen, hoe zit het nou? Waarom laat je niet los? Waarom kan het niet open? Waarom doe je nou zo raar? De waarheid is, we zijn steeds meer de teugels aan het vieren. We zijn stapsgewijs bezig om juist de boel meer en meer open te gaan. Waarom moeten we stapsgewijs doen? Waarom moet dat en kunnen we niet in één klap de boel openzetten? Waarom kunnen we niet één van vandaag op morgen roepen? Nou is het klaar, shelter in place afgelopen, iedereen hoort op, iedereen kan maar een feest vieren, everything oké, we doen weer normaal. Waarom kan dat niet? Ik zal het proberen uit te leggen en daarvoor moet ik eerst een tekening maken. En ik waarschuw u, ik ben pertinent niet goed in tekenen. Wat dat betreft heeft het onderwijssysteem behoorlijk gefaald. Niet zij, maar ik. Pratende over het onderwijs, laat dat ook een voorbeeld zijn, waarbij er aangekondigd is dat binnen een paar weken lagere scholen opengaan. Dat er ook binnenkort ook iets is voor de eindexamenklassen. Er zijn andere verregaande maatregelen. U kunt verwachten later deze week hopelijk aankondiging dat de bouw open kan, et cetera. Dus het is niet zo dat alles nog steeds net zo potdicht is als het was. Stap voor stap worden wel degelijk aankondigingen gemaakt en we hopen binnen de kortste keren dat dat ook verder gaat en dat mensen ook wel meer ruimte hebben om te bewegen. Dat had ik al eerder in de papiamenstalige persconferentie ook aangekondigd. We werken aan een afbouwschema waarbij het dan in ieder geval duidelijk wordt voor iedereen wanneer kun je wat verwachten van ons en dat er perspectief wordt geboden, dat je dan kunt zien wanneer gaan we andere stappen verlichten, wanneer maken we het mogelijk om nog meer beweging te krijgen op het eiland. Maar hoe zit het nou? En ik refereer bijvoorbeeld ook naar waarschuwingssignalen die komen van eiland van Japan, Hokkaido denk ik dat het heet. Is dat zo? Heet het Hokkaido? Ja. Ook waarschuwingssignalen die vanuit Duitsland komen. Dat men ook bang is wat er gaat gebeuren als je te snel deescaleert en wat er kan gebeuren in de vorm van een tweede golf. Ik weet nog, ik heb het gehad over die golfbewegingen, daar gaan we allemaal tegenaan lopen. Maar wat gebeurt er als die tweede golf groter is dan wat je eerst hebt bedwongen en kom je dan niet alsnog in de problemen? Dat zijn de issues die we aan moeten kijken. En dat is ook waar dat wanneer we met Hokkaido praten we over wanneer de grenzen open zijn gaan, dat je dat moet verwachten. En laat dat een waarschuwing zijn voor wat er op ons te wachten staat als wij dat niet op een gecoördineerde en juiste manier doen. Maar voor die tijd, voor wat betreft onze eigen situatie intern, is ook het een en ander te zeggen. Laat me dat even proberen in beeld te brengen. Ik waarschuw u, ik ben niet goed in tekenen, maar dit moet schematisch Curaçao voorstellen. Laten we dat doen in de vorm van een doos. Ziet u het? Dit is Curaçao. Dit is de Annebaai, daar zit een brug over. Dat is St. Jorisbaai. Verder zijn er een heleboel andere baaitjes. Die heb ik maar niet in beeld gebracht. Wat is er nu aan de hand? We hebben gezegd, er zijn tot nu toe 16 positieve gevallen. Maar ik heb ook al die tijd lopen roepen, het is best mogelijk dat er kleine pockets zijn van mensen die wel degelijk ook ziek zijn. Alleen misschien zijn dat milde gevallen. Er is niet veel transmissie of er is wel transmissie, maar het blijft binnen de eigen netwerken. Dus er kunnen best netwerken zijn, dat zijn die pockets, waarin zolang mensen in die netwerken blijven, zal je het ook niet snel oppikken, want dat blijft onder de radar, weinig ziektebeeld,
niet gemeld bij de dokter, komen niet voor de testen. Dus we zien het niet. Blijft onder de radar. Nou, laten die pockets bijvoorbeeld hier zijn, of eentje hier, en eentje daar. Laten er een paar pockets zijn met een beperkt aantal mensen die daarin rond zijn en binnen die netwerken blijven. En misschien af en toe gaat er eentje eruit, maar niet iedereen. En het blijft binnen die netwerken waarin ze zich rondbewegen. Maar wat gebeurt er nou als we de boel wel opengooien? Wat gebeurt er nou als er alles in één klap open gaat? We laten de teugels helemaal los. We gaan niet stap voor stap. Iedereen kan plotseling helemaal gaan waar ze willen. Iedereen naar de supermarkets. Iedereen overal. Iedereen naar de stad. Iedereen shoppen. Iedereen dingen doen. Iedereen, etc. Dan blijft men niet in de eigen cirkel. Dan gaat men eruit. Dan gaat men overal naartoe. Hier ook gaat men overal naartoe. Hier ook gaat men overal naartoe. En dan krijgt men contact met mensen die wel degelijk wel meer risico lopen. Dat zijn onze ouderen. Dat zijn mensen met chronische aandoeningen. In ieder geval, je hebt meer kans op agglomeraties. En dan krijg je hier veel meer gevallen plotseling. Zelfs al zei je al die tijd, het is rustig. We hebben alleen maar 16 mensen op het eiland. Misschien hier en daar pockets. Maar als die pockets plotseling open gaan, dan krijg je dit. Dan krijg je dit. En dit is de reden waarom wij dat stapsgewijs moeten doen. Dit is de reden waarom we niet in één klap alles open kunnen gooien. Dit is die reden. Dit is wat ook in Hokkaido gebeurt, maar dan wel van buitenlandse transmissie. Maar wij waken eerst voor lokale transmissie. Die is laag weliswaar, dat denken wij, maar die pockets zijn mogelijk. En dat zijn mensen die bewegen een eigen netwerk. Dus die R waar we het elke keer over hebben, die willen we laag houden, maar die R die zegt iets over de gemiddelde over het hele eiland. Dat sluit niet uit dat er dus bepaalde pockets zijn waar er wel degelijk transmissie is, alleen je ziet ze niet. Maar als dat open gaat, bam, dan krijg je dit. Ik hoop dat dit duidelijk is. Dit is waar je voor moet waken. Dit is de reden waar je stapvoets verdere maatregelen kunt loslaten. Omdat je moet blijven meten wat voor effecten dan zijn. Zodat als je iets meet, als je denkt dat het hier zit, dat je daar misschien wat aan kunt doen in termen van het afdekken van die transmissie. Of hier, of hier. Want anders pik je het niet op. En daarvoor is het nodig dat je signalen kunt oppakken. Nou, die hebben we dan nog niet via de gsm. Dat zegt iets over bewegingen. Dat is niet aan personen te traceren. Maar of je dan deze bewegingen kunt traceren naar verhoogde van infecties elders. Of deze of die. Maar dat hangt er vanaf. Dat kan je alleen maar doen als je stapvoets omhoog gaat. Dat is 1. 2. Je moet wijder gaan testen. Daar zijn we ook mee bezig. Wijder testen. Maar zoals ik al een paar dagen roep. Die syndromic surveillance. Door die lockdown zien we juist veel minder transmissie. Dus er krijgt minder aanbod. Als mensen zich niet aan de dokter vermelden. Maar we zullen breder testen. En we gaan die testalgoritmes ook verder verbreden. 3. Wat moet je doen? Wat je zeker moet doen is, volgende stap, ook met name voor die mensen die gevoeliger zijn, die meer kwetsbaar zijn voor ernstige aandoeningen, die moeten we beschermen. We hebben geen vaccin. Dus die mensen, die zullen waarschijnlijk beter in de gaten moeten houden, hoe gaan we daarmee om? Bijvoorbeeld naar bejaardenhuizen gaan, daar wel misschien mondmaskers aandoen. Dat soort dingen, dat moet nog allemaal, die protocollen, die moeten dan nog wel bedacht worden of verfijnd worden, met mensen doorgesproken worden over hoe we daarmee omgaan. Je moet wel bedenken dat we op Curaçao, want dat is deel 2 waarom we hier bang voor zijn, het zijn niet alleen maar ouderen die kwetsbaar zijn. Het zijn mensen met chronische aandoeningen. En de proportie, de aandeel mensen met chronische aandoeningen op Curaçao is eigenlijk relatief heel hoog. Er zijn heel veel mensen met diabetes mellitus, er zijn heel veel mensen met hypertensie, er zijn genoeg aantal mensen met kankers. Dat zijn de mensen met chronische aandoeningen die meer risico lopen op ernstige aandoeningen. Dus die mensen moeten we zien te bewaken. En dit is nou de reden waarom wij, nogmaals, waarom een stapvoets is ingegaan. Dit is ook de reden waarom niet alles in één klap. Want dat is ook de kritiek. Waarom die wel en wij niet? Waarom zus wel en zus niet? Waarom? Omdat het een accumulatie-effect heeft. Dus jij probeert te gaan met dingen van primaire levensbehoeften. Vandaar die supermarkts. Maar maatregelen treffen in die supermarkets. Omdat wij eraan zullen moeten wennen, ook voor de toekomst, ook voor later, dat die social distancing in place moet blijven.
dat die 2 meter afstand in place moet blijven, dat hygiënemaatregelen in place moeten blijven, dat al die dingen noodzakelijk zullen blijven, omdat we nog niet weg zijn van die hele coronavirus. Dus dat moeten we mensen blijven herhalen, dat moeten we onszelf ook aanleren, dat dat een format wordt, dat we nog voor een langere tijd moeten vasthouden. Dus wat van belang is in de toekomst, is dat er een aantal dingen nog steeds niet mogelijk zullen zijn. En dat is die mass gathering places. Dus grote festivals of plekken waar een heleboel mensen bij elkaar komen. Want daar kan, bij dat soort mass events, daar is het mogelijk als zelfs 1 iemand of 2 mensen of 3 mensen die virus bij zich hebben en dat verspreiden, dan kan je veroorzaken dat een heleboel mensen tegelijk worden besmet. En dan kan je veroorzaken dat je weer een acute toename hebt op jouw eiland en dan kan je weer van vooraf aan beginnen. Zie maar naar voetbalwedstrijden in Italië, dat soort dingen. Nou, dus voordat je dat soort dingen gaat toelaten, grote mass events, dat zal nog een hele tijd duren. Voordat je het land openstelt voor andere landen. Zie maar wat in Hokkaido is gebeurd. Daar zul je ook heel erg goed over moeten nadenken. In ieder geval wat daar dan blijft, is dat iedereen verplicht in quarantaine zou moeten gaan voor 14 dagen. Dus dat zijn allemaal dingen waar we aan moeten wennen. Ja, we moeten de teugels laten vieren. Ja, dat zijn we ook stapvoetsgewijs doen. Dat zal ook steeds sneller zijn. Er zal ook een schema komen, zodat dat perspectief biedt voor u. Dat u weet wanneer u wat kunt verwachten. Ik hoop dat dat later deze week komt. Later in de week zal ongetwijfeld ook aangekondigd worden dat de bouw ook open kan. Dus we zullen wel vaker dingen doen die ertoe leiden dat de teugels verder gevierd kunnen worden. Dat de maatregelen beetje bij beetje opgegeven moeten worden. Maar ik hoop dat dit verhaal, en met name mijn beeld van Curaçao, dat u dat bijblijft. Dat u weet dat er een reden is waarom wij niet zomaar van de ene dag op de andere. En ik weet dat we hebben aangekondigd, nou 2 keer incubatietijd. En dan kunnen we misschien die lockdown verlichten. Dat is waar, misschien heb ik die indruk inderdaad gewekt. Maar dat gaan we ook wel doen. En het licht in het verschiet dat dat niet zo lang meer op zich moet wachten. En gaandewijs, stapvoets, komen we er wel. Het gaat alleen maar niet zo snel als bedacht, omdat die meetpunten wel eerst in plaats moeten zijn. Dus ik hoop hiermee iets verduidelijkt te hebben van waar we mee bezig zijn en waarom. En ik vraag geduld. Ik vraag dat we ons proberen te houden aan wat we aan het doen zijn. Stapvoets gaan we verder, openen we meer op. Heb nog wat geduld. Het komt er hopelijk binnen een korte termijn wel aan. Dank u wel en tot de volgende keer.